Het is nog net zo makkelijk in deze tijd. Een hoeskeepje. Het aanbod is lieds en de prijzen haar in jaren net zo heeg west. Vooral voor starters is het betiden dreig om een hoes te vinden. Dat verneemt ook Monique Bremer. Zij is makelaar in Boetenpost en zocht dat huizen nou gauw van boppen de vraagprijs verkocht worden. Dat had natuurlijk verschillende factoren. De rente is leeg, dus dat kan nou ook natuurlijk. En je had natuurlijk weinig aanbod. Dus als de wenning haast krijgt was, ja, dan was het ervoor gaan. Ja, en dat maakt het wel dat de prijzen wat hoger zijn op dit moment. Ja. Troch die hegere prijzen haar starters het door het algemeen dreger. Ze beginnen krek maar werkjen en haar vaak maar een behind budget. Maar gewoon starters binnen betiden ek te kritisch, zei Bremer. Ze binnen van huis uit natuurlijk ook wel wat luxe wens. Hè? Dat is natuurlijk weer. Dus misschien al. Ja, je wil het wel goed waan waarschijnlijk. Ja, om te starten. Wij kochten vroeger nog wel een wenning en dan dachten we van nou, het is net helemaal wat ik wil. Maar goed, dat doen we tot tiert heen, doen we dat al jaar wel. Hè? Dan sjost wel mogelijkheden. En dat is misschien net voor iedereen heel makkelijk om dat te zien. Wat mogelijk ook meespeelt is dat starters nog even wachten. Takom hier we de starters op de wenningmerk namelijk vrijsteld van oerdrechtsbelasting. Voor een hoes van 2 ton besparen ze dan al gauw zo'n €4.000. Het is nou ik al, als er een wenning verkocht wordt in de prijsklasse, dan wordt dat even teruggecoat, steeds maar de oordracht naar het oren hier. Want ja, dat is natuurlijk wel een voordeel. En dat is iedereen ermee eens, een verkeper en keper, dat je die voordeel pakken moet natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk een mooie kans voor iedereen. Dus dat gebeurt wel, inderdaad. Ja, ik denk dat hier een hele protestaterswenningen komen moeten. De krapte op de wenningmerk zal dus ook in het Mattheesten van Friesland nog een skoft blijven. Om meer aanbod te creëren is de Nevers Bremer eens maar een oplossing. Na je huizen bouwen in de regio. Het hoeft dan net eens altijd in de startersprijsklasse te wezen. Maar haast bijvoorbeeld de prijsklasse 250 tot €300.000. Daar ben ik een hele protte mensen ziekende. En ja, die hebben weer een starterswenning. Dus dan haast al een mooie terugstroming, hè, zou dat komen.